De Hongaarse ijzervlechters die toen het aquaduct bij de Drachtster Bregen werken, binnen zwier onderbetellen, toch uitstuurbureau AOK uit het Brabantse Beers. Dat bleek uit onderzoek van de arbeidsinspectie. Vakbond FNV Bouw luidt in januari onderbellen. Ze zijn te laag ingeschaald. Zij oefenen functies uit die hoger betaald moeten worden. En dat scheelt zo enkele euro's per uur. Ja, dat scheelt enkele euro's per uur, dus dan scheelt het honderden euro's per maand, denk ik. In totaal, met alles bij elkaar opgeteld, scheelt het ongeveer €200 per week, per werknemer. Ondernemer Heijmans is mij verantwoordelijk, vindt het vakbond. De aannemer controleert dat niet voldoende volgens ons. Die controleert niet of ook inderdaad die CAO wordt nageleefd. En daar zit wel een groot probleem. Wij vinden het een verantwoordelijkheid van de aannemer. We vinden zelfs als FNV dat hij daarvoor aansprakelijk is. Een hoofdaannemer moet zich vergewissen dat de CAO wordt nageleefd. Maar ook de provincie is verantwoordelijk, stelt FNV Bouw. De provincie leert op dit stuit onderzoek dwan. Ik ken geen oordeel, omdat de meningen verschrikkelijk volle verschillen hier. De FNV zei dit, de inspectie zei dit, de aannemers zeiden ze wat oors. Wij hebben ons eigen onderzoek, nou ik rin die er ik nog net uit is, want dit is een juridisch geschil. Uiteindelijk gaat de ruchter erdoor. De provincie is de opdracht jouw van het aquaduct. Deputaire Poepjes vindt dat elke mond regels houden moet. Rechtvaardigend stiert voorop. De meesten moeten goed behandeld worden. Is dat net het geval, dan gaat de provincie er zwier op tasje. In reactie zei de ondernemer Heijmans dat alle ondernemers en belutsen uitstuurbureaus de CAO-afspraken nakomen moeten.